langs de Spijsselklasse C en deze wortels van de superstandaardklasse. De rijders in het midden van de baan, de eerste weg. Zal de stuntshow beginnen op het terrein voor de loods. Daar staat alles gereed. Dan zal ook het commentaar van de Gazonmaaier race even verstommen gedurende die periode. Dan zal dat overgenomen worden door de mensen die commentaar geven bij de stuntshow. Het is binnen een aantal minuten, dames en heren, rond de klok van 2 uur start de stuntshow op het terrein voor de loods. De stuntshow zal worden gevolgd aansluitend door een defilé van de oude tractoren. De oude tractoren die momenteel in de rit door het Heuvelland zijn aan het maken en hier dan terugkomen om hun machines aan u te tonen. Deze
dat op net in de bocht van Aandrecht op 2 wielen door de bocht. Maar Benjo Teunissen is inmiddels weer voorbij. Benjo rijdt met een CBR. Bijna 100 pk. Je hebt de 15 meter op even gereden. Je komt er voorbij, de nummer 28. 22 pk moeten ze erop leggen. Vooral op deze baan met op. Oh, en een ongelukkig geval. Een rode vlag, een rode vlag.